Je kunt in Kwartenwanje in de oude squallen van Oentjerk. Fastgoedondernemer Derwin Roffel uit Westergeest had de squallen een Ierkelien opkocht en is dwaande met een tiergrutte renovatie. Wat moet er gebeuren? En er zitten 2 woonbestemmingen op. En een hele grote ruimte. Ik denk, daar kennen we altijd wat bij. Of kun je dat in 2 gedeelten opsplitsen en dan weer verkeerpje. En misschien zijn er wel wat meer mogelijkheden. Zo naar de ruimte, het is 1200 meter vlieroppervlak. Ik denk, ja, daar kennen we wel wat bij. De indieling van het gebouw wie wel een aardige put en wat erbij kwam is dat Roffel het ijs hielendal restaureren hebben wil. Daarnaast moet er ook een heel soort isoleren worden. En toen heb ik dat dus proberen uit te zoeken wat er al mogelijk was. Bij de gemeente even een post. Wat kunnen we hier doen? Een heel goede architect erbij, hier vlak bij de buurt, architect Doornbos. En zo ben we tot het plan gekomen om hier nog een appartement te bouwen en 2 bedrijfsunits. De kapsalon zit er al in. En de schoonheidssalon in erbij kwam, die draait ook al een jaar nou. En per appartement ben hartstikke leer. De eerste huurders zullen begin oktober plak nemen in haar nieuwe huis. Het is en blijft bijzonder. Lib je in een oud squalle waarbij het historische elementen waarom komen. Het wijnen in zijn oud gebouw had beslist een heel grote pluspunten. Het had ik wel nadelen, maar die zijn redelijk beperkt als het aanpast aan de huidige eisen. En de voordelen is natuurlijk mooie hege raampartijen, enorm hege plafonds. En ja, als je hier zou wat omstappen, en dan viel gewoon de sfeer in zo'n gebouw, in zo'n prachtige oude squalle.